Dit is de nieuwe riegenprogramma's van de Oertocht. In de nieuwe serie volgen we de passagiers van de veertjenst naar haar bestemming. En ben we achter de schermen bij de veertjenst. We hebben een optreden met Noord-Nederlands Orkest straks, Vivaldi. Dus hebben we nu de materiaal bij ons en dan gaan we op de boot. En in de vorige serie zagen we bij de Vargul van het Ameloon vanwege de vertragings. Kijk, daar, je kunt wel zien, het water loopt daar al in. En dan ga je recht op de steiger af daar. Daar voeren wij vroeger langs over. Vanaf het regeultje zo rechtuit zo op de steiger en 100 dan. Dat kun je je niet meer voorstellen. Echt niet. De geul is hier in een kronkelige wudden en Rijkswettersteert beloofde een bochtafsnijding voor de kust van Holwert. Dat wij bezieken even verderop hier een bochtafsnijding. Dus werd de Vargul een hele dikke slinger maakt, maar wel een beetje van nature de drang had om rugtrot te wonen. Dat we daarbij de natuur een beetje helpen om dat stukje wat meer op diepte te krijgen. De kronkel is de oude route en het rjochte stik tot de zandbank is uitbaggeren. Je moet we de laatste honlijn aan het baggerwerk. Het is begin april 2019, maar best wel een frisse wien. Ja, ik ben er heel emotioneel van. Bij mij hield mij verder van de molen, contractmanager bij Rijkswettersteert. Hij moet ervoor zorgen dat de baggeropdracht goed uitgevoerd wordt. Want dat heeft uiteindelijk te maken dat Wagenborg die doet er steeds wat langer door. En eigenlijk willen we dat net. En dat is dan ook de reden dat er 4 maatregelen binnen. Waar van de bochtafsnijding een maatregel is, waar dan de vaarttijd wat korter wordt. Het scheelt ongeveer tussen de 4 en de 6 minuten dat de bochtafsnijding dat die nou realiseerd is. En dan moest ik maar denken van de bocht of de lengte van de Vargul, die is 100 meter korter worden nou. De afsnijding is zo goed als klaar en dus moet de ton omlijn worden. De betonning die wordt nou oppakt en de groene betonning lijkt al in de Nijgeul. En we zijn nu bezig met de rede betonning, die wordt erin gebracht. En dan kan de geul die dan in de gebruik genomen worden door Wagenborg. De hele bochtafsnijding had in totaal 3 miljoen euro kosten. Een week later zag ik mij kapitein Simon Visser dat het scheelt. Er was het idee dat het een kilometer korter is en dat het dan 5 minuten scheelt. Is dat ook zo? Ja, in tijd scheelt het wel, want we zijn laatst met 1,50 plus vanaf Steigernes er doorheen gegaan en toen waren we in 36 minuten in Holwert. Dus dat begint er weer op te lijken in ieder geval. Enige nadeel is nog dat de schepen elkaar net passeren kunnen in de nieuwe bochtafsnijding. Ik heb op een heenreis heb ik contact gehad met die andere boot, zeg maar. En toen zeiden wij, wie de tijd het meeste nodig heeft, die moet doorvaren. Ja. En degene die het voor stroom heeft, die moet even in de wal en dan even wachten totdat wij voorbij zijn en dan gaat hij weer verder. Dat kost het minste tijd. En misschien komt het nog wel eens een keer voor dat wij hier naar binnen varen, zeg maar, het geultje. En dat het niet past. Nou, dan moet die moet weer terug. Ja? Ja, zeker. Dat zit erin, die mogelijkheid. Smal en ondiep, dus dat kan gebeuren. Ja, er zijn studies binnen naar Udien. En de prognoses binnen dat kwart na het graven van de geul zal het wat meer aanzanden, zoals we dat aan jitten. Maar in de toekomst zal het zeker opleveren dat er minder aanzanding is, dan hoeft er minder bagger te worden. Waar toch het wetter wat schinder wordt. En goed voor de natuur natuurlijk, hartstikke goed. Visser kan hem nog heugen, doet er nog geen kapitein wie dat ze vroeger geregeld verstroen. Zuidoostenwind en dan had je wat verlaging. Nou, dan liep je geheid 1,5, 2 kilometer voor de steiger, Holwert liep je aan de grond. Nou, dan moesten we wachten totdat het water weer opkwam. Eerst nog zakken en dan moesten we wachten totdat het weer omhoog kwam. Maar dan zei de machinist tegen mij van, Simon, ga eens even met z'n, wat hebben jij mee in de verf zetten? En dan zaten we samen op een Heineken kruidje, zaten we om de motor heen met een potje gele verf. Nou, en als we die motor in de verf hadden, dan gingen we naar boven en dan zeiden we tegen Henny Keijer, want die was toen nog kapitein bij ons, zeg maar. Van, nou, hoe lijkt het? Nou, nog even wachten, zo'n zei.
En je hoorde niet een mens. Helemaal niet. En tegenwoordig, als je nog een kwartier te laat bent, en dan sta je al op Facebook. Dit wie dan de eerste bochtdoorsnijing. Maar we gaan het op onderzoek uit met Rijkswettersteert. Want mogelijk komt er nog een bochtdoorsnijing voor de haven van Nes. We gaan nu naar het punt heet de Regel, zoals wel bekend. Dat is eigenlijk het punt waarop heel veel mensen als ze op de veerboot staan denken van we zijn er, we gaan nu rechtstreeks naar Ameland toe. En nee, dan maakt hij nog een bocht. En dat punt, die willen we als het ware doorsteken en we kijken nu of dat mogelijk is. Nou, als we deze doorsteek kunnen maken, dan heeft dat natuurlijk als voordeel dat het korter is. En dat betekent waarschijnlijk ook dat de veertijd in de veerverbinding iets sneller kan worden. Dus dat is een hele mooie. En het tweede grote voordeel is dat het misschien ook wel dat we minder hoeven te baggeren. En dat zal moeten blijken uit deze proefmeting. Hangt af van de samenstelling. En als dat zo is, dan betekent het als we minder hoeven te baggeren, betekent ook minder kosten. En daar zijn we als Rijkswaterstaat ontzettend blij mee. En we kijken naar de bodemwaterkwaliteit. En dat hebben we nodig om te zien ten eerste wat betekent het voor de natuur. Is de samenstelling slip, is het zand. En als we dat weten, betekent dat ook iets voor het baggeren. Want dat betekent dat we mogelijk ander materiaal nodig hebben. Bij slip heb je ander materiaal nodig dan bij zand. De man van het onderzoeksbureau binnen aan boord en wil op het zien plakken in de regel monsters nemen. Groenboringen. Kapitein Jelle Faber is druk dwanden om het schip op de goede plek te houden. Wij zullen hier het tracé, wat wij, de locaties wat wij een boormonster nemen. Ja, die puntjes, dat is een onderzoeksbureau die puntjes al hier bepaald. En dat voeren wij gewoon in deze apparatuur in. En ja, dan kun je met behulp van GPS kunnen wij het schip dan daar naartoe brengen. Er zit een prootstroming, dus we moeten het handmatig met het schip op positie proberen te houden. En net zodat wij automatisch op het plak lezen blijven. Dat de kundigheid van de stuurman die komt dan op de jacht. Ja. Daar komt de sierrekkel aan, want de veertjes moet vanzelf gewoon terugdraaien. Wielst wij in de geul liggen. De Waddenzee die komt de hoogwaterroute uit en die steekt over naar de droogte richting de steiger. Nou ja, in wezen zijn wij een schip wat werkzaam is met werkzaamheden in de geul. Dat die al jongen dat we een oranje knippen ligt gewoon. En in wezen had hij rekening moest houden omdat wij aan het werk binnen en daar trok ik beperkt manoeuvreerbaar. Dus wij kunnen dat we dat meetvreme op boord hebben, dan kunnen wij net goed even aan de kant gaan. Dus dan moet hij hem heen gaan in plaats van wij hem heen. Maar meestal gaan je zulke grote schepen die al je wollen gelegen niet om op ruime afstand te passeren, want ja, die mensen het moeilijker in die smelle geulen als wij. Dit onderzoek jet bij het plan om het Amelon nog beter bereikbaar te maken. Nou, in het open planproces hebben we 5 maatregelen afgesproken. 3 daarvan komen voor de rederij. 2 daarvan zijn voor Rijkswaterstaat. 1 daarvan is gewoon het optimaliseren van het baggeren in het hele traject tussen Holwert en Ameland. En het andere kijken we, kunnen we die bochten, die hele slingerende bochten in die veerverbinding, kunnen we die ook afsnijden. Nou, 1 hebben we inmiddels gerealiseerd bij de Vloedgeul. En dit is de tweede. Dan blijft de vraag hoe snel we deze afsnijing verwacht je kunnen. Dat hangt af van een aantal zaken. Bijvoorbeeld of de bodem vervuild is of niet. Maar bijvoorbeeld ook of het kan qua natuurwetgeving. En dan gaat er een heel traject in werking. Met vergunningen, met inspraakprocedures. En dan ben je een jaar verder voordat dat akkoord is. En dan kan alles gereed worden gemaakt. En dan kunnen we beginnen met baggeren. We zijn over jou een maand verder en ik zie je kapitein Willem Groenewold op om te leren hoe het gaat bij de eerste bochtafsnijing. Na de oplevering toen was je echt ondiep. Toen tikten we zelfs een paar keer de grond aan. En dat is nu gebeurt dat niet meer, dus hij is wel weer ietsje dieper geworden. Maar het is, ja, ik heb liever een meter water onder het schip dan 20 centimeter. 3 weken na de oplevering van de geul water we volop baggeren. Het komt nou voor in de nieuwe bochtafsnijing dat er 10 centimeter slip per week bij komt. En het bijzondere is dat er wel een enorme streming in de nieuwe bochtafsnijing stiet. En zelfs met oralmeter wetter onder het schip gaat het net echt hut. We varen volle kracht. Maar dit is omdat die stroomsnelheid in het nieuwe stukje zo gigantisch is. Als we zometeen de andere kant op varen, dan gaan we hier 11 knopen. Dus de ene keer dan win je een paar minuten, de andere keer dan verspeel je een paar minuten. Je zou denken dat een hogere streamsnelheid positief is. Dan speelt het slip mooi voort. Ja, maar op een of andere manier komt het ook weer terug. Oh ja? Ja.
Ja, anders waren die mannen met die kraanschepen nog lang weg geweest. Die baggerwerkzaamheden kunnen wel eens wat duurder uitvallen. Groenewold zou wel blied wezen mij nog een bochtafsnijding van de regeul. Ja, zeker. Dat scheelt, ik denk wel 6 minuten. En dan kunnen we, misschien zijn we dan wel van alle problemen af. We baggeren een Natura 2000 gebied, dus er zijn bepaalde regels. En er is een soort van streefpeil waarbij we zeggen van... moeten we niet opnieuw gaan kijken hoe we aan het baggeren zijn. Omdat als je te veel baggert, is het slecht voor de waterkwaliteit. Dus een van de redenen waarom Rijkswaterstaat op dit moment bezig is met een lange termijnvisie. Om te kijken wat de oplossingen zijn voor na 2030. Zocht na je wieken weer naar de oertocht, want dan volg je het Noord-Nederlands Orkest. Die keert naar Schiermonnikoog voor een optreden. Zou ik even mee mogen? Tuurlijk mag je mee, zeker. Leuk. En dan moet mij spoed een courier naar de Vuurtour. Ik was om 4 uur op, om 4:30, 5 uur zat ik in de auto. Keuze A. Je mag de rest van je leven doorbrengen met je vrouw. Of keuze B. Hij hoort het eerst niet aan, wat doe je?